Hey YouTube, hoe gaat-ie? Deze week gaan we in het Nederlands even laten zien hoe we een foto bewerken. Dus op het scherm kan je momenteel 3 foto's zien die voorbije weekend gemaakt zijn op locatie. Dus bananenbomen en een model. In dit geval is het model Carol. Ik zal haar even taggen onderaan of een pop-up op het scherm. En dus ik heb al een preselectie gemaakt zoals je kan zien. Dit zijn eigenlijk de foto's die uiteindelijk overblijven. Naar beneden, zo. Dus die. Dus voordat je het vraagt, de foto's zijn gemaakt met flitslicht. Met een 70-200. Dus ik heb een Nikon D850. Met een 70-200 van Nikon, gefotografeerd op f8. Een 400ste van sluitertijd ISO 64. Nu, ik hoor je al denken, flits, sluitertijd, 1-400. Dus door gebruik te maken van de HiSync, want de flits die we gebruikt hebben is een Elinchrom ELB 500 TTL, wat ons eigenlijk toestaat om te HiSync'en, wat wil zeggen dat we eigenlijk over de normale sluitertijd van de flits kunnen gaan. ISO 64, sluitertijd van 400, f8, en zoals je kan zien, vrij fel ingezoomd om toch het beeld heel fel te compresseren. Dus na een preselectie in Capture One, wat dan met een RAW converter is, gaan we die foto eigenlijk zo wat bijdraaien dat we het meeste detail in de ganse foto hebben, omdat als we een RAW bestand hebben. Een RAW bestand is niet meer dan gewoon een bestand dat bestaat uit nullen en enen. En hierdoor kan je eigenlijk alle kanten uit en tegenwoordig de camera's hebben zo'n groot dynamisch bereik dat je zelfs tot 2-3 stops kan perfect terugbrengen. Als het nodig is. Natuurlijk, het is altijd beter om je beeld in camera goed te maken. Dus we gaan die nu even tunen. We gaan proberen zo weinig mogelijk contrast in het beeld te hebben. De schaduwen die genoeg detail hebben, de highlights die genoeg detail hebben. Dat is onze voornaamste stap momenteel. Dus aan de rechterkant kan je zien, heb je hier een hele hoop vensters en vakjes en al die toestanden. Dus we gaan beginnen met de schaduwen eigenlijk een klein beetje lichter te maken. Zodat dat detail hier van achter in de achtergrond iets duidelijker wordt. We gaan de foto in zijn geheel een klein beetje donkerder maken. 3 tinten van een stop 0,33. Qua witbalans gaan we hem even op automatisch zetten. En dan pompt hij iets meer magenta in de foto. Dus met Alt ingedrukt en op de pijl terug kan je zien voor, na, voor, na. Nu, ik vind hem voor iets beter, dus iets geliger en iets groener. Omdat ik dan vind dat er net iets meer... Ja, ik ga voor een bepaald oranje-groen vibe in deze foto. Vrij veel contrast. Denk ik. Ik weet dat nooit niet. Ik weet dat wel grotendeels op voorhand, maar we gaan dat proberen te bereiken. Dus de schaduw een klein beetje de blacks. Zoals je hier kan zien, dat is de voorstelling van je histogram. Is er nog wel wat ruimte om wat meer licht in te pompen? Dus als ik de exposure warning opzet, kan je zien dat het nu uitgebrand is. Als ik dat wat terugbreng tot hier ongeveer, is dat perfect oké. Even inzoomen op de scherpte. De scherpte is mooi. Maar goed voor deze tutorial. En als dat gedaan is, kleurbewerking doe ik eigenlijk volledig in Photoshop. Dus die doe ik niet hier in Capture One, die doe ik gewoon in Photoshop. Dus ik ga de foto nu exporteren. En heel belangrijk bij het exporteervenster, die een beetje funky doet. Ja, het exporteervenster is dat je zelf een preset kan maken. In dit geval is die ingesteld bij mij op een Photoshop bestand. 16-bit kleurruimte Adobe RGB. Resolutie van 300 pixels per inch. Geen verkleining, geen vergroting. En we openen dan met Photoshop 2022. We houden de crop, we doen geen verscherping of extra verscherping. En we klikken gewoon op export one image. Dan zie je hierboven het tandwiel draaien. Nu, zoals je kan zien, dit is een andere Photoshop-ruimte dan wat dat jij normaal gewend bent. Omdat ik alles zo gezet heb dat mijn snelheid geoptimaliseerd is voor mezelf. Ik werk op een tekentablet. Lees, luister. Dat is gewoon sneller. Makkelijker met een pen dan met de gewone muis. Dus ik ga de achtergrondlaag dupliceren. Want we willen die bewaren. Dus ik doe gewoon Ctrl-Command-J. En van zodra dat ik die laag gemaakt heb, kan ik navigeren door gewoon met mijn navigator dat vierkant te bewegen of met mijn scrollwiel van de muis
in- en uitzoomen. Dat betekent dat er ook nog een wiel dat me toelaat om in- en uit te zoomen. Met de spatiebalk ingedrukt kan je gewoon klikken en slepen doorheen het beeld. Nu, de dingen die we in deze foto gaan doen is de huid wat bewerken. En dan vooral de vibe, de sfeer in de foto proberen netjes naar buiten te brengen. Le proberen is niet de juiste term, we gaan dat gewoon doen. Dus we hebben layer 1. Een goede gewoonte is om je lagen te noemen of een naam te geven. Dus dit zal dan healing zijn. Healing slash cleanup. En daarvoor gaan we de snel retoucheerpenseel nemen. Mocht je die hier zo niet zien in een lijstje. Photoshop zet die standaard onder elkaar. Dus als je de J van Jan ingedrukt houdt, neem je de retoucheerpenseel. Doe je Shift en J. Dan ga je naar de volgende tool in de retoucheerbalk. Dus we hebben eerst de snel retoucheer, de retoucheer, de patch. Ik denk dat er nog ene bij zit die ik nooit niet gebruik. Maar zo weet je hoe dat je daar kan raken. En dan gaan we gewoon inzoomen en de plekjes die ons storen gaan we met een borstel die net iets groter is dan ja, het plekje dat we willen bewerken. En dan tikken we gewoon zachtjes punt, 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 punt. Je kan ook een lijn maken. Hoe meer tijd dat je ook in dit proces steekt, hoe beter dat je uiteindelijke foto ook gaat worden. Dus je kan dit super snel doen. Ik doe dat normaal super snel. Sproetjes laten we staan, alleen moedervlekken. En je scrubt gewoon door de foto, stuk per stuk. Zelfs puntjes op de bananenbladeren kunnen we wegwerken. Want we willen toch naar een ja, in Engels zeggen ze, een gepolished beeld gaan. Dus een beeld waarbij zo weinig mogelijk fouten, ja, netjes opgekuist fotobeeld kan. Daar komen we op neer. Voilà. Even uitzoomen. En als je regelmatig in- en uitzoomt, dan gaat je oog ook bewust naar andere gebieden gaan die kunnen storend zijn, zoals dit randje. Voilà. En ook als je snel retoucheert met penseel niet van de eerste keer zijn werk doet, gewoon een paar keer terug over hetzelfde plekje gaan en dan komt dat wel goed. Komt dat dan niet goed, ja, dan moet je naar andere tools gaan, zoals de clone stempel en dergelijke. Maar dat is voor een andere video. Dus gewoon zo. En je zou zeggen, alleen nu, al die kleine puntjes en dergelijke, maar op je eindresultaat gaat dat massas een verschil maken. Omdat je net naar een, ja, een cleaner opgekuist beeld gaat, waar dat we toch naartoe willen. Nu enkel de plekjes gaan we proberen te fabriceren, proberen te cleanen. Dus dingen die er permanent zijn, laten we ook gewoon staan. Zoals hier bijvoorbeeld, mubit, denk ik. Voilà. Dat is de eerste stap. Nu, de volgende stap kan je twee manieren doen. Je kan gaan voor de frequency separation, waarbij je eigenlijk de huid en de textuur gaat opsplitsen in twee aparte delen. Of je kan dit old school doen, de professionele manier, en dat is dodge and burn. Voor deze optie gaan we voor dodge and burn gaan. Doordrukken en tegenhouden. Daarmee ga je eigenlijk bepaalde stukken van een foto lichter en donkerder maken. Dus, hoe doen we dat? Vrij eenvoudig. We nemen gewoon een aanpassingslaag door hier rechtsonder. Ik zal even mijn scherm groter zetten. Door hier rechtsonder dat Yin en Yang logo te nemen. En dan neem je gewoon een curve. Een curve is een voorstelling van je histogram. Met aan de linkerkant je schaduwen, aan de rechterkant je hooglicht. En in het midden zitten dan uiteraard de middentonen. Dus als je hier dit punt omhoog sleept, gaan de donkere stukken lichter. Sleep je dit stuk omhoog, doe je voornamelijk de highlights. Maar je kan ook punten zetten op die curve. Daarna zeg ik wil enkel de midtonen lichter, enkel de midtonen donkerder. Of ik wil enkel de schaduwen lichter. Of ik wil enkel de hooglichten donkerder of lichter. Nu, zoals je kan zien, krijg je bizarre combinaties. Dus we maken gewoon een curve. En die curve die slepen we eigenlijk een klein beetje omhoog. En we dupliceren die laag door Ctrl-Command-J in te drukken. En we doen eigenlijk net hetzelfde, maar dan naar de andere kant voor het donkerder te maken. We noemen die bovenste laag donker. Ja, eigenlijk de burn.
En de bovenste noemen we lichter of dodge. Zal die nog... Het toetsenbord doet een beetje vies. F2. Hey, wat? Oké, weird. Normaal is hij niet geprogrammeerd op F2. Dus dubbelklikken erop. En dan kan je de naam veranderen. Donker, lichter. Nee. Donker. Burn. Nu, het laagmasker is wit. Komt er eigenlijk op neer dat we zien wat er gebeurt op de foto. We willen eigenlijk die aanpassing van die curve verbergen. Dus we gaan de laagmasker omkeren. Dat doe je door Ctrl-Command-I. De I van Indiaan. Geen idee of dat de nette alfabet is, of hoe zeggen ze dat? Dus licht, donker. Nu, nog heel belangrijk is dat je je laagmodus gaat veranderen naar luminosity. In het Nederlands zal dat helderheid zijn, denk ik. Kan verkeerd zijn. En licht en donker. Nu, heel belangrijk bij Dodge & Burn is dat je ook een borstel neemt. Dus gewoon een standaard penseel. General brushes, gewoon een standaard penseel. Je klikt naar rechts en dan ga je je hardheid helemaal naar beneden brengen, naar 0%. En je grootte, die gaat afhankelijk zijn van het stuk waar je eigenlijk gaat mee bewerken. Nu, veel mensen, als we dat in kleur doen, dus ik zal even laten het idee laten zien op massa veel... Dus als ik nu kleur hier met wit, want we willen... Nu kleur ik met zwart op zwart, dat ga je niet zien. Je moet met wit kleuren op zwart. Als ik hier op kleur zie je dat ik het donker maak, kleur ik op het lichter stuk. Zie je dat ik het lichter maak. Dat geeft ons de optie eigenlijk om netjes, correct, gespecifieerd te werken. Nu, we werken niet in kleur voor Dodge & Burn. Voor Dodge & Burn gaan we naar een zwart-wit instelling. We willen een zwart-wit instelling maken, maar een correcte weergave van de waarden. Kort samengevat, het enige wat je moet doen is gaan naar een volle kleur, solid color. Je typt hier saturatie 0, hue 0. We typen hier gewoon 15. Voilà. En dan heb je eigenlijk de grijze waarde. Dus 0 kleur, hue is kleurtint, saturation is saturatie en de B van brightness is helderheid. Dus 50% helderheid. Je tikt gewoon op oké. En dan verander je de laagmodus naar color. En dan krijg je een mooie representatie van je kleurwaardes in zwart-wit. Nu, voor deze laag willen we ook wat een extra curve bijmaken. Omdat we eigenlijk moeten de onheffenheden nog iets verder accentueren. Dus nu kan je eigenlijk... Eigenlijk staat vandaag in de reclame. Amai, mijn Nederlands ook, in de reclame. En dan ga je met deze laag een soort extra contrast maken, waardoor dat je alle oneffenheden in de huid gaat wegwerken. Dus op de lichter laag nemen we nu een borstel. Hier staat wel hard round, maar zoals je hierboven kan zien, is die aangepast naar een hardheid van 0. En dan ga je je penseel maken dat iets groter is dan het stuk dat je wil doen. Nu, zoals je kan zien, als ik hier kleur, way too much. Dus we willen de flow, de stroom, naar 1% zetten en opacity mag op 100 blijven. Dus als ik nu kleur, gebeurt alles net iets minder fel. Het gebeurt nog altijd fel, want ik denk dat mijn druk nog altijd opstaat. Dus hier gaan we wel even afzetten. Dus ongedaan maken doe je door Ctrl-Command-Z ingedrukt te houden een paar keer. Dus... Kijk u. Dus ik neem de die. En eens zien dat ik het nu wel doe. Nu wel. De pendruk stond nog op. Ik persoonlijk werk liever zonder penpressure. Maar persoonlijk. Sommige mensen doen het liever dan met pendruk te werken. Nu, ik vind dat een proces. Het is heel moeilijk om in te schatten of dat je die ene keer 2% geeft, of dat je die ene keer 5% geeft. Dus ik doe liever gewoon kleuren met stroom. En dan krijg je iets meer controle over het geheel. Dus bijvoorbeeld nu maak ik bepaalde vlekken donkerder. En je kan ook natuurlijk uitzoomen, hè, want nu ben ik keifel ingezoomd. Als je uitzoomt heb je nog een iets beter overzicht over alles.
en dan springen de oneffenheden er nog net iets feller uit. Hou ook even rekening hoe feller dat je de curve laat contrasteren, hoe meer werk je je eigen ook bezorgt. Dus afhankelijk van je belichtingskeuze, als ik die twee afzet, ik ga die even groeperen. Dus ingedrukt, shift ingedrukt, klik Ctrl-Command-G of we slepen die naar het folder-icoon. Dan kan je die gewoon help noemen. Dus als we help op en afzetten, ik ga die ook in een laag steken. Ctrl-Command-G en dan noem ik die DB van Dodge & Burn. Op, af. Dus je ziet, het verschil is heel miniem, maar er is wel verschil. Dus als je dit proces gaat doortrekken naar de ganse foto, krijg je wel dag en nacht verschil. Nu, ik ga dit even niet in real-time doen, want dan gaat het een heel lang filmpje worden. Als je ook bezig bent, kan je gerust je curve aanpassen in functie van het beeld waar je nu gaat aan werken, zoals bijvoorbeeld het been. Kan je gewoon de curve bijdraaien. Je ziet zelf wel normaal wanneer dat je zoiets hebt van oké, nu zie ik voldoende details om aan die specifieke plaats verder te bewerken. Nu nogmaals, hier stop je zelf zoveel tijd in als dat je zelf wil. Sommige mensen vinden dit super fijn om te doen. Ik mijn momenten. Voilà. Voilà. En je kan dit ook toepassen eigenlijk op de bladeren. Dus dat is de eerste stap, Dodge & Burn. Zoals je kan zien, hier aan het been zit er nog iets niet. Kosher. Even zien. Zo, de curve even terug resetten. Dus een punt kan je uit de curve slepen door op het punt te klikken. Gewoon slepen naar de rand en loslaten. Dan verdwijnt het punt gewoon. En ja, niet enkel focussen op het gezicht, maar op gans de foto. Dus deze kant bijvoorbeeld, daar is nog niet te veel aan gewerkt. Dus dat stukje gaan we nog iets lichter maken. Voilà. Tandjes. Zo. Ook het oogwit kan je iets lichter maken, maar heel voorzichtig zijn met het oog, want we willen geen neppe portretjes maken. We willen het vrij realistisch houden. Ja, en dit is de boring stuk om naar te kijken natuurlijk. Zien naar voren. Opzetten. Help afzetten. Oogje afzetten. Op en op. Op en op. Nice. Op en af. Voilà. En als we dan uitzoomen, dan gaan we eigenlijk naar dit beeld. Wat dat zonder iets of wat, tralala, tralala, eigenlijk al een heel deftig beeld is. Nu, als je zegt van, damn, het is toch nog niet in orde. Ik wil hem toch nog iets netter maken. Dan zijn er verschillende opties. Je hebt bepaalde plugins die het je toelaten om de huid vrij snel en eenvoudig te egaliseren. Een andere manier is om de frequency separation te gaan toepassen. Daarmee ga je zelf je huid
of ja, je foto opsplitsen in textuur en kleur. Dus de vraag is dan van jezelf van, als ik ze opsplits in kleur en textuur, hoe doe ik dat? Nu, er zijn een hoop tutorials online over frequency separation, ook gratis acties dat je gewoon van het internet kan halen. Ik ga gewoon mijn actie laten lopen die ik zelf opgenomen heb. Daarmee ga ik een mediaan op de foto toepassen. Ik kijk naar de radius die ik wil toepassen. En je wilt eigenlijk een radius die het je toelaat om nog genoeg detail en afleiding te hebben. Een straal in het Nederlands die dan nog toelaat om genoeg detail te hebben. Maar je wilt ook niet bijvoorbeeld dat en je wilt ook niet dat. Je wilt dus eigenlijk een gulden middenweg. Wat dat voor deze foto ergens een 8 zal zijn. Gewoon oké, en dan gaat hij verder. Voilà, dan sleep ik die groep hierboven. Die helpt, die mag even dicht. Dus nu heb ik een textuurlaag waar dan mijn textuur in zit. Dus als ik die opzet en ik zoom in, kan je eigenlijk zien dat daar een hoop textuur in zit. Als ik de kleurlaag opzet en ik doe enkel de kleurlaag, is dat enkel de kleurlaag. Nu op de kleurlaag gaan we de overgangen iets egaliseren. Niet te crazy, we willen geen Barbies. Dus op de kleurlaag, met enkel de kleurlaag geactiveerd, kan je een mixerbrush nemen. Die vind je hier onderaan, mixerbrush. Allee, die ga jij niet vinden, want dat is een custom brush die ik gemaakt heb. Maar die ziet er zo uit. Een penseel met precies een druppel boven. En belangrijk zijn de instellingen bovenaan, dus wet, load, mix, alles is eigenlijk 20 behalve de flow, die is 10%. En heel belangrijk is hier dat je je instelling activeert, waarbij dat bij elke verf, ja, elke verfstrook die je maakt, dat de borstel proper gemaakt wordt. Concreet wil dat zeggen, als je die borstel selecteert, je gaat verf duwen. Dus dit stuk is donker, dit stuk is licht, dus je gaat eigenlijk de lichte verf iets naar links duwen en dan ga je de schaduw die hier is een klein beetje rechter trekken. Nu, hier ook, je duwt eigenlijk die highlight omhoog. En dit is echt een kwestie van, ja, hoe meer dat je dit doet, hoe vlotter dat je er ook in wordt. Ik doe het al even. En ook geen bang om je perceel groter, kleiner te maken. Gewoon go with the flow en scrub door de foto. En de ene foto heeft al wat meer nodig dan de andere. Deze heeft nu absoluut niet veel nodig. En ook zien dat je niet te ver gaat. Als je te ver gaat, kan je nog altijd in je lage dekking. Dus gewoon up, up. Dus als we nu die laag, verkeerd geklikt, die terug opzetten. Als ik nu de laag op en af zet, dan zie je dat de overgangen iets meer geëgaliseerd zijn. Ook zoals hier in het gezicht. Af, op, af, op. Ik zie hier onder de kin nog een vrij felle overgang. Die willen we ook weg. Dus je duwt eigenlijk de verf van het ene stuk naar het andere stuk, waarmee dat je dus je foto gaat, laten we zeggen, inkleuren. Zoals hier bijvoorbeeld het oog. Voilà. Als we dan uitzoomen, Ctrl 0 of Command 0 om je beeldscherm vullend te maken. Alt indrukken en dan kan je zien voorna waar we al zijn nu. Nu een volgende stap is om contouren in de foto aan te brengen. Dat kan je ook weer doen door dezelfde manier met de dodge en burn, maar je kan ook gewoon een soft light laag aanmaken. En op die soft laag, dus dat is eigenlijk een lege laag,
Die verander je naar zwak licht of soft light. En die vul je dan met, dus dan doe je bewerken, fill of vullen. En die vul je gewoon met 50% grijs. Oké. Okay. En als je nu dus dingen met een gewone borstel, dingen donkerder maakt of dingen lichter maakt. Als je rekening houdt dat alle dingen die donkerder zijn, dichterbij zijn. Dus andersom, alle dingen die lichter zijn, dichterbij zijn en alle dingen die donkerder zijn, verder weg zijn, kan je een bepaalde diepte creëren op de foto. Concreet wil dat zeggen, neem een borstel met een lage flow van, neem een borstel van 1%. Ga je eigenlijk bijvoorbeeld in dit geval, we willen de wenkbrauwen iets donkerder. Gewoon zachtjes over de wenkbrauwkleuren, hetzelfde hier. Een oog ook, als je het oog wat dimensie wilt geven, je kleurt de binnen- en buitenhoek met zwart en de binnenkant kleur je met wit. Nu met X kan je heel snel wisselen tussen voor- en achtergrond. We willen dan ook een highlight creëren. Onder het flitje, dus altijd aan de andere kant. En de highlights die er zijn, ga je accentueren. Dus gewoon kleuren. Natuurlijk tot op het punt dat je zelf zoiets hebt van oké, deze is genoeg. En dat is nu letterlijk met, ja, lang ben ik er niet aan bezig geweest. Dus hoe meer tijd dat je daar zelf in stopt in dit proces, hoe artistieker dat je foto, ja, of hoe meer diepte dat je foto gaat krijgen. Artistieker was niet het juiste woord. En nogmaals, als je te fel gaat, je hebt zoiets van oeh, too much, dan kan je de laag, de dekking, gewoon laten zakken. Dus je kan zeggen, ik wil maar 50%. En zo kan je laag per laag die dingen opbouwen. Dus stel nu, ik heb het gezicht gedaan. Ik ben daar happy mee. Ik ga dan verder naar de gehele foto. Ik zoom maar uit. Dan maak ik gewoon, ik heb daar een actie voor, een nieuwe laag. En dan doen we gewoon hetzelfde proces, maar voor een ander lichaamsdeel. Dus in dit geval hier. Donkerder aan de randen. Wit op de highlights. Hetzelfde hier, klein beetje donkerder. Zo. De schaduw onder de kin misschien een klein beetje accentueren. Nu, als je te fel gaat, zoals je hier kan zien, krijg je een bepaalde kleurverandering. Dat is hetgeen wat we willen vermijden, dus ik ga dat even ongedaan maken. Ik kan daar een curve voor maken, een donkere curve. Dus een curve naar beneden met een zwart laagmasker. En ik kan dan die laagmodus veranderen op luminosity. En dan ga ik daar veel minder problemen mee hebben. Stel nu dat je toch zegt van, oh, toch nog altijd kleurverandering. Nu gaan we iets complexer. Dan kan je daar een kleurtoonverzadiging op vastklippen met alt indrukken. En dan heeft deze aanpassing enkel invloed op hetgeen wat we nu gekleurd hebben. Dus saturatie naar beneden. En dan kan je die eigenlijk shiften naar eender welke kleur dat je wil. Dan de dekking naar 70. Voilà. Daar kunnen we mee leven. Dus momenteel zou deze foto eigenlijk klaar kunnen zijn. We kunnen nu naar de volgende stap gaan en dat is de kleurbewerking. Kleurbewerking is een vak apart. Ik ga deze even groeperen en noemen DB contour, want dat hebben we gedaan. Deze is de frequency separation. En dan de onderste was dodge and burn, dus origineel healing, dodge and burn, frequency separation, contouring en de helplaag die we eigenlijk niet meer gebruiken. Momenteel.
Dus de kleurbewerking, je hebt hier een hoop lagen, aanpassingslagen die dat je kan toepassen. Dus laten we gewoon beginnen met een kleurbalans. Een kleurbalans is eigenlijk opgedeeld in schaduwen, middentonen, hooglichten. Als we schaduwen nemen, kunnen we zeggen, ik wil de schaduw bijvoorbeeld massa's geel maken. Geel en rood maakt oranje. Dus een beetje basiskennis van het mixen van kleuren is wel interessant. Dus we gaan hier een klein beetje meer geel inbrengen in de middentonen. Klein beetje meer rood. De schaduwen die willen we iets meer blauw of iets meer geel. Ik denk iets meer geel. Iets meer groen. En dan, als we contrast in de foto introduceren, gaan we altijd een bepaalde saturatieshift krijgen. Dus contrast maken door een S-curve te maken. En zoals je kan zien, krijg je nu een massa aan kleur. Dus door die terug te veranderen naar luminosity, pas je eigenlijk een luma range, een luma curve toe. Sort of. Maar, nope, not happy with it. Ik ga die even onder deze laag steken. Die laag iets meer laten kleuren in de highlight. Die even wegdoen. Ik ga me hier even verder baseren, dus die even wegdoen. Laag wegdoen doe je door gewoon backspace in te drukken en dan verwijdert die de laag. En dan gaan we zien, hè, een curve. Klein beetje meer contrast. Voilà. En even denken. Een black and white. Met een tint. Zoiets veranderen we naar een zwak licht of multiply, werkt ook altijd goed. Dan de dekking massas naar beneden. Voilà. En dan een curve. Zoiets. En nu wil ik eigenlijk mijn ik zal even een stapje trager gaan. Dus we hebben hier eerst een kleurbalans gedaan. Dan een curve waarbij dat we de zwarte schaduw iets donkerder getrokken hebben. Dat eigenlijk zoiets mag zijn. En de hooglichten iets lichter gemaakt. Klein beetje. Dan hebben we daar een aanpassingslaag zwart-wit opgelegd. Gewoon tint aangevinkt. En met tint kan je zelf gaan zeggen, want ik wil dat de foto in een bepaalde, bijvoorbeeld om zo te doen, blauw, groen, blauwig groen, echt groen, rozig. Maar dus daar kan je zelf je kleur kiezen. En door je laagmodus hier op multiply of vermenigvuldigen te zetten, maak je alles donkerder. Dus dan kan je per kleur eigenlijk zelf bepalen van ik wil die donkerder of ik wil die lichter. Groene die zitten hierin. Zo. Andere kleuren gaan momenteel niet in de foto zitten. En dan heb ik gezegd van ik wil nog iets meer licht. Dus ik heb er terug een curve opgelegd en het donkere stuk lichter getrokken. Dus als ik nu Alt ingedrukt hou, dan zitten we op dit proces momenteel. En met selectieve kleur kan je per kleur andere kleuren importeren of bij inbrengen. Dus bij rood, ik wil bijvoorbeeld rood donkerder. Sleep je dan naar rechts, wil ik rood lichter, sleep je dan naar links. Wil je er meer geel in, sleep je dan naar rechts, wil je minder geel naar links. Meer groen, meer paars. Klein beetje paars kan wel. Paars en groen werken goed samen. Hetzelfde hier. Even zien. En dat mag ook wel. Die noem ik dus reds. Om achteraf te weten dat het enkel de rode zijn die hier aangepast zijn. Een van de manieren die ik gebruik is per selectieve kleur maak ik een nieuwe laag. Zodat ik weet van oké, dat zijn die kleuren. Omdat ik op deze manier ook enkel de rode kan controleren met mijn dekking te laten zakken of omhoog te gaan. Hier net hetzelfde. Iets meer contrast. Iets minder geel. Iets groeniger. En nee, dat is too much. Dus hier zetten we gewoon terug op 0. En als je nu ziet waar we, en dat waren de yellows dan. Dus als je ziet, qua kleuren, zijn we toch al even bezig.
Wat ik nu nog wil proberen is de bladeren een andere tint geven. Dat kan door Hue Saturation, kleurtoonverzadiging. Je tikt op het handje, je klikt op die kleur en dan zeg je zelf van ik wil eigenlijk de kleur van de bladeren laten shiften naar die kleur of die kleur. Nu op zich, maar ik denk niet dat ik ze er nog ga uitkrijgen, want dat is gedaan voor... Er zit heel veel geel in, dus dat zodra je kleuren begint te importeren in je foto, leg je ook die kleur dominant over de foto. Die op zich. Je zou die kunnen uitmaskeren. Ik vraag me enkel af of dat het een meerwaarde heeft van die te veranderen van toon, want ik denk dat ik hem zo wel goed vind. We zitten met mooi groen, met mooi oranje. Het enige wat ik nu nog ga doen is even de focus leggen op de ogen. Want in dat oog mag nog iets meer detail en iets meer contouren. Nu, als je zegt van ik wil nog iets meer contouren, altijd onder je kleuren doen. Dus ik maak gewoon een nieuwe laag. Ik vul die terug met 50% grijs. Ik verander de laagmodus naar zwak licht. Ik vergeet niet regelmatig op te slagen met Ctrl of Command S. Ik neem dan een borstel. Verklein mijn borstel. Ik neem wit. En ik ga hier proberen highlight iets meer detail te geven. Voilà. Hetzelfde met de tanden, die mogen nog iets meer licht vangen. De liprand. Uitzoomen, heel belangrijk. Dat is too much. Dus ik ga naar 70. En ik ga met een eraser die neusbrug even iets veranderen. Zoals je kan zien, nu geeft dat rechteroog net iets meer punch. En je kan het dan nogmaals doen. Bijvoorbeeld, ik wil de schaduw hier in het gezicht iets meer aanzetten. Deze kant iets donkerder. Want het licht zou bijvoorbeeld eerst op die kant vallen. Uitzoomen. Nice. En iets wat we nog niet gedaan hebben is Liquify. Maar dat is voor Savvis. We kunnen ook nog een andere softlight doen en ons eigenlijk focussen op de plant zelf. Zoals je kan zien, kan je ook de bananenplant zelf wel wat licht geven. Nu, dat is too much, dat zie je ook. Maar het is maar om een licht. Dus nu gaan we dit laten vervagen. Dus we doen filter, blur, Gaussiaans vervagen. We kunnen dan naar 200 gaan, we kunnen dan naar 100 gaan. 100 is oké. En dan laten we die dekking van die laag zakken naar 50, 40. 40 is oké. Dus je ziet voor, na. Nu, de overgang hier is iets te fel. Dus dat zit hem hier. Dus ik ga hier een laagmasker opleggen. Kleuren met zwart. Waarmee dat ik kan met zwart, dat ik dat wat kan dimmen. Voilà. Beter. Cool. Nu nog een laatste stap is Liquify. Je kan beslissen of je dat doet voor of na de kleuren. Ik ga dat nu doen voor de kleuren. Dus ik voeg alles samen met Ctrl-Shift-Alt-E. Dan krijg ik een samengevoegde laag met behoud van mijn onderliggende lagen. En dan doe ik Filter Liquify. In het Nederlands is dat uitvloeien. En dan kunnen we even zien. En met uitvloeien gaan we eigenlijk niet te zot veel doen. We gaan gewoon vooral proberen van
bepaalde dingen die een ja, waar dat de lijn niet zo netjes is, of die dat de foto wel zouden verbeteren, die een klein beetje aanpassen. Maar nogmaals, niks crazy. Dus het is echt, nu dat je je beeld aan het maken bent, zoals jij het zelf wil. Bijvoorbeeld ook even kijken dat de hoeken, de leading lines, dat die wel werken. Als je wil ongedaan maken, gewoon Ctrl, Command, Z. En dan gaat hij een paar keer terug. Enter. Dan past hij die aanpassingen toe en dan zetten we de lagen terug op met de kleuren. Kleurwerk. En als je nu zegt van oei, too much, kan je in het geheel nog beginnen de dekking veranderen hier. Totdat je zegt van dat is oké. En voilà. Dan denk ik dat dit ons eindresultaat kan zijn. Even checken dat er niks is dat we vergeten zijn. Fullscreenen. 100%. Maar ik denk dat ik daar heel happy mee ben. Jo. Daar kunnen we mee leven. Belassen. Nu. Het is een lange tutorial. Ik zit op 47 minuten. Er moet nog een paar stukken uitgeknipt worden. Maar als jullie vragen hebben of jullie willen meer dergelijke content zien toekomstgewijs of liever opgeknipt, laat het mij zeker weten van onder in de commentaren. Vergeet niet de foto te liken en te subscriben. Dat zou het kanaal massas helpen. En dan zie ik jullie wanneer dat ik jullie zie of hoor. Ciao, ciao.